Ze leerden elkaar kennen in het mannenkoor van André Rieu. Deden vorig jaar mee aan Holland Got Talent. Ze werden tweede. Nu zijn ze op tour en ze zijn net terug uit Amerika. De Diamond Baritones. Job, Hallo. hoe was het in de States? Ja, het was fantastisch. We hebben eigenlijk alle grote steden gezien, maar ook de kleine steden waar je normaal nooit komt. En het was echt een unieke ervaring. En hoe reageerde het Amerikaanse publiek op jullie? Die werden helemaal gek. Er zitten 2 Amerikanen. Ja, zeker. Ze zijn allebei. Baritones. Ja, het was echt, het past helemaal. Die Amerikanen gingen helemaal los en we wisten niet precies wat we konden verwachten, maar het was echt boven verwachting. Ja, jullie zijn operazangers, maar jullie hebben een heel breed repertoire. Wat is het nou precies wat jullie doen? We zingen echt alles. We zingen Nessun Dorma van Puccini, maar we zingen ook popstukken. Zelfs in het Nederlands zingen ze regelmatig. Dus we zingen echt van Frans Bauer tot Mozart en alles daartussen. Eigenlijk alles kan. Alles kan. En hoe klinkt dat dan Frans Bauer of André Hazes, gezongen door 2 Amerikanen? Nou ja, ze wonen al een tijd in Limburg, dus ik weet niet of ze al een Limburgs accent hebben, maar ik denk dat ze goed hebben geoefend en het aardig kunnen inmiddels. Kunnen ze eens wat laten horen? Ja, waarom niet? Guys, can you sing something from Frans Bauer? Frans Bauers. Heb je even voor mij, man, wat tijd voor me vrij. Ieder uur van de dag denk ik steeds aan je lach. Alleen jij maakt mij blij. Wauw! Kijk. Ja, chapeau. Dat voor een Amerikaan Limburgs repertoire, zit dat er al? We hebben wel eens het Limburgs volkslied gezongen, maar in deze tour zit het nog niet. Oké. Maar Dat is volgend jaar misschien een tip voor volgend jaar. gaan we zeker doen. Goed, dankjewel. Veel succes. Dankjewel. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. It ain't all it seems. Got a pocket of dreams. Baby, I'm from New York. Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can do. Now you're in New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Here is for New York, New York, New York. Now I'm down and driving, right next to De Niro. But diamonds are forever around and you Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. Cause I'm king of the hill, top of the list. Cream of the crop at the top of the heap. My